Ja, we hebben heel veel familiebedrijven in Brabant. En onze Hannelore die gaat dit seizoen bij ze op bezoek om te kunnen kijken waar nou de kracht ligt van die bedrijven. Voor de eerste aflevering moest ze gelijk heel vroeg uit de veren. Oh. Godverdomme. Er zijn nog eens tijden. Bakkerstijden om precies te zijn. Want terwijl heel Nederland nog ligt te slapen, is er al volop leven in de bakkerij. Zo ook bij bakkerij Wieriks in Raamsdonk-Veer. Dat is een familiebedrijf sinds 1850 en daar mag ik vandaag de handen uit de mouw gaan steken. Maar ik draai hem eerst nog even lekker om. Bakkerij Wieriks is een van de ruim 550 bakkerijen in Brabant. Johan Wieriks, de vijfde generatie, staat nu aan het roer. Nog even. Hier zie je hem op jonge leeftijd met zijn opa Anton in de bakkerij. Alleen waarschijnlijk ben ik wel de laatste, want ik heb geen opvolger. Dus het zal wel de laatste generatie zijn. Want je hebt geen kinderen? Nee. Ja, dan wordt het moeilijk, ja, qua opvolging. Ja. Dat is toch wel een beetje spijtig eigenlijk, toch? Ja, aan de ene kant wel, maar ja. Ja, het is zoals het is. Zeggen, maar is er nog niet een neef of zo? Of iemand die je nog toch wel over wil nemen? Nee, er heeft nog niemand zich geroepen gevoeld. Zal ik er aan een paar afwegen dat het wel sneller gaat? Ja, dat denk ik wel. Misschien maar het beste. Kan dit ermee door, Johan? Ja, dat begint er al op te lijken. Oké. Okay, yeah. Het proces van brood maken is afgelopen decennia niet drastisch veranderd. Er zijn wel iets meer machines, maar veel wordt er nog steeds met de hand gedaan. Het bedrijf Wieriks veranderde wel wat drastischer. Ja, vroeger was het alleen maar bezorgen bijna en kwamen er bijna geen mensen in de winkel. Nee. Die gingen met paard en kar en de hondenkar het brood bezorgen. En omdat ondernemen niet stilstaan, maar blijven bewegen is, begon Johan 3 jaar geleden een nieuwe zaak in het centrum van Raamsdonk-Veer. Een bakkerszaak die ook ingericht is als lunchroom. En dan doe je zo rond deze tijd even een dutje zoals pa? Dat gebeurde toen nog wel eens. Ja, toen hadden we nog echt het meel in zakken van 50 kilo werd nog aangeleverd. Ja, en dan lag het in de bakkerij en dan was het af en toe even slapen, dan toch maar even 10 minuten de ogen dicht. Ja. En dan konden we tegen voor een paar uur. Bakkersleven. Ja.